Bij bakkerij Tjoeker in Drachten had vannacht bron west. De bron ontstien hier van de ovens. De bakkerij kwam vol met reek te staan. De bron wacht het vuur gauw onder controle. De bakkerij en de Wending de Boppen roen reekskeer op. De bakkerij bleef voor eerst dicht. De eerste groepen band die te Pierre wien troch het failliete boekingsbedrijf Zeilscholen.nl binnen deze week op Zielkamp in Friesland. Verschillende Friese zielskwallen hadden boeking zo'n en financiële stiepen van onderhoorende provincie. Een daarvan is zielskwallen uit Gariep uit Gwain Gariep. Ze hadden deze week 4 banden bijkregen. Het eerste wetter streamt in de nieuwe Dragster 14 Drachten. De pomp had na alle gedachten moet snij werk om het wetter op peil te brengen. Vanmorgen is ook een voetgangersbrug geplaatst door de veert. De ondernemer is nog dwanen met de bregen. Jong kunnen voetgangers er al rennen. Het fietser Liewe Westra van de Tienje is de eerste grote namen die het meedocht om de profronde in Struisterveen. Westra voelt al rond de waasje op in de 5e etappe van de Tour de France. Maar dan kon zijn sterke rieden kon zijn kopman Nibali uiteren in het klassement. De profronde is op 4 augustus. Jonne vannacht is het oeral droeg, de temperatuur leidt om de 13 graden heen. Morgen weer een volle simmerdag, maar in de jontijd komen ze op een bui. Het wordt dan zo'n 24 graden.